En daar zijn we dan. Op onze nieuwe bestemming. Op de eerste overnachtingsplek in Spanje. Ja, we zijn er. Wij zijn 2 nachten blijven wij bij Filmflow, bij Casa del Sol. Ja. Net boven Salau. En wij zijn hier al een maand een keer eerder geweest en dat was zo goed bevallen, dus dat gaan we een keer terug. Ja, en nou kan ik me het weer beter herinneren, dus... Ja, het gaat al een stuk beter. Ja, het was ook leuk. En nou... Wat een warm welkom. Ja, maar fantastisch weer. Echt gewoon zo en leuk. we eten morgen hier. Ja. Want je kunt je namelijk ook een diner bestellen. En morgen is de eerste kerstdag. Of met in heel veel landen gewoon kerst. En dan gaan we gewoon lekker hier lekker smullen. Dat zien jullie straks allemaal in deze video. Ja. Oh, en we gaan ook nog vanaf hier weer verder naar een heel ander plekje. Maar dat zie je ook in deze video. Ja. Dus kijk maar eens mee. Ik wou het net zeggen, het is kerst. Ja. En het regent weer. Dus we hebben 1 dag mooi weer gehad. Ik begin mijn visie te kwijt te raken hier. Mijn bril begint te slaan. Inderdaad. Maar ik kom even van buitenaf even gefilmd, maar het is echt zoveel lekkerder hier binnen. Het is echt heel ander weer in één keer. ik doe zolang het lukt, ja? Ja. Maar ja, wij hadden vandaag op de planning staan om lekker even het strand te gaan bekijken hier. Want Filip had aangeboden om ons daar toe te brengen. Dat doet hij gewoon voor mensen. Ja. Alleen ja... Maar misschien nog wel als het daar nog droog is. We weten het We weten het nog niet, maar het is nog vroeg. We hebben eerst even lekker gedoucht, want dat gaat hier wel zo fantastisch goed. Het is heerlijk warm. Echt goed hè? Ja, heerlijk. Heerlijk. Dus wij doen nu even rustig aan. Ik heb geen keus en zolang het blijft regenen. Voor mij is het een goed moment om even de video te gaan monteren, denk ik. We doen gewoon samen gewoon, we maken er iets van. Doen we altijd. En de regen gaat vast wel een keer over. Zo zie je ons overdag en in één keer is het pof donker. Ja, Staan we nog steeds in de camper. Ja. We hebben niks gedaan. Ja, nee, we hebben niks gedaan. Jawel, jij hebt filmpjes gedaan. Ik heb lekker gekleurd en een beetje geluierd. Het was zo slecht weer. Het heeft de hele dag geregend. Wel een groot voordeel van deze plek vind ik zelf, is dat ze dus, we hadden het al gereserveerd. Ja. Ze zijn zojuist het diner komen brengen en dat is wel weer zo. En het ruikt lekker. Ja, en dat ik zal zo de kamer brengen. Het is jammer dat je ruikt tv, maar het is lekker. Hallo, dit is Flo en die heeft ons uitgenodigd om mee te gaan biljarten. Binnen speelt muziek, maar er zit copyright op, dus dan mag ik niet dat doen. Ik zet dezelfde muziek onder, maar wij gaan lekker gamen. Yes. Goedemorgen. En we zitten weer lekker aan het ontbijt. Daar hebben we een kaasje, eiersalade, zuivelspret en een yoghurtje. En koffie. Dat kan natuurlijk niet missen, hè? En het regent weer. En het regent. Maar ja, we gaan vandaag verder rijden, toch? Dus ik ga mijn regenjas even aandoen voor service zometeen. Eerst ontbijten. Nou, Nancy heeft net even het gastenboek ingevuld. Ja. Een mooie plek hier, want wij gaan. Het regent vandaag weer ontzettend hard.
Maar dan mag de pret niet drukken. Zeker weten niet. We gaan gewoon weer... Wij rijden naar een volgende plek, want we hebben weer een plekje gevonden. Het vond mij ook wel heel bijzonder eigenlijk. Het was gewoon een plek. Ja. Dat vond ik al bijzonder. Langs de Costa's. Ik ben heel benieuwd wat jij hebt uitgekozen. Ja, ik eigenlijk ook wel. Dus we gaan het zo zien. We gaan nu even de regen in, even de camper van de stroom afhalen, van de voetjes afhalen. Even houdoe zeggen tegen Filip en Flo. En dan gaan we de drukke snelweg weer op, denk ik. Ja, dat gaan we doen. Gaan we doen. En we zijn weer even gestopt. Even een broodje eten. Oh, deze verwennen. Ja, die moet overal tussen. Jongen. Ja. Die zat even te kijken van, nou, wat ligt een broodje. Ja, wat ligt er al op dat tafeltje? Dat is mijn broodje. Waar waren we nou? Want daar had je net... We zijn vlakbij Valencia. Vlakbij Valencia. We zijn onderweg naar onze volgende camperplek. En dat is hier 80 kilometer vandaan zo'n beetje. En we moeten hierna nog een uurtje rijden. En dan, tenminste, dat hopen we. Ongeveer. We hebben de zon gehad, we hebben de regen gehad. En het is droog geweest. En nat. Nat. En nu is het weer droog. En nu is het weer droog, dus... Maar goed, we gaan weer verder eten en dan zien jullie ons zo dadelijk op de plek. Oh, zeker. En daar staan we dan in één keer. In de zon. Net als thuis zit je opgesteld zelfs. Het is hier geweldig. Dit is een camperplek. Finca Silpresa. Als ik het goed zeg. Ik zal het hieronder zetten, dan weten we zeker. In Godilleta. En deze is pas nu net weer een paar maandjes open. Het is van een Nederlands stel. En die hebben hier die hebben een huis gekocht en die hebben gelijk 5 camperplekken neergezet. En ja, kijk achter me, super. Alles op zonne-energie. Je hebt je eigen stroomaansluiting erbij. Wateraansluiting ligt daar ook nog eens een keer. En je kunt hierachter hebben nog een zwembad, toilet, douche. Je kunt de was doen. Je kunt een wasje draaien zelfs. Een buitendouche. En hierachter ding is ook nog een zwembad. En je hebt alle voorzieningen, dus je kunt ook nog lozen en servicen. Maar ik kan heel veel zitten praten, maar ik heb eigenlijk wel heel erg zin om hier lekker buiten te gaan zitten. Niet, Nens? Ja. We gaan lekker even helemaal niks doen, lekker buiten zitten. Goedemorgen allemaal. Het is nu, laten we het eventjes kijken, 10:30 is het nu. Goedemorgen. En we gaan ons weer klaarmaken om weg te gaan. We hebben best wel goed geslapen hier zo. Het was heel rustig hier. Het is alleen weer jammer dat het zo veel geregend heeft vannacht. Maar ja, heel jammer dan. Dennis is nu alles aan het installeren. Eventjes de stroom eraf aan het halen. Kijk, dit doet hij altijd met zijn handschoentjes aan, want dat, Weet je hoe nat dat ding is? die slang is altijd zeiknat. Veel makkelijker. Dan gaan we de voetjes eraf en dan gaan we even lozen. Tot zo dan weer. En dit is de loosplek. Dennis gaat vandaag heel eventjes kantelen, zodat het water goed eruit kan stromen. Tussen het afvalwater dan. Ik vind het altijd een spannend moment. En we hebben hier een mooi tegeltje neergezet. Dat luidt Ma amor por favor. Dat betekent meer liefde alsjeblieft. En waarom zet ik het hier neer? Nou, dit is eigenlijk een plek die echt met liefde is gemaakt. Dat kun je toch wel zien. Ze zijn nog maar net bezig. Ze zijn volgens mij 8 maanden open. Ik ga even hier in het licht staan. Dan zien jullie mij natuurlijk beter. Ze zijn maar 8 maanden zijn ze hier bezig. Ze hebben 4 plekken hebben ze. En ja, langzaamaan wordt het gaan ze er steeds meer iets moois van maken. Het is nu al mooi, maar ik weet zeker, als we daar veel verder zijn, dan wordt het nog mooier. Wat ook zo leuk is, dit is het zwembad.
Het is nu veel te koud. Maar daar kun je dus ook gebruik van maken. Nou, we hebben alles weer geloosd. En we hebben weer ingeslagen. Wc's weer schoon. Water is afgetapt en nieuw water er weer in. We gaan weer verder met onze reis. Nou, daar staan we dan. Even te wachten tot Nancy terug is van de Aldi. Even boodschappen doen hier. En dan wacht ik altijd in de camper. We vertrokken vanochtend vroeg weer in de regen, helaas. Maar ondertussen is toch de zon weer aan het schijnen. We zijn nou steeds verder richting Murcia aan het rijden. En het wordt steeds beter weer wat dat betreft. Dus dat is mooi meegenomen. Wij gaan trouwens vandaag niet naar Murcia toe. Wij rijden nu naar Kempendaal, Ruud en Brigitte. Die hebben gevraagd van, joh, als jullie in Spanje zijn, kom een keer bij ons langs. Dus daar gaan we nou naartoe. Wij zullen daar niet heel veel filmen, omdat het dus gewoon geen camperplek is. Maar we kunnen wel misschien een klein beetje van de sfeer laten zien. En dan daarna rijden we verder, maar dat zie je straks wel. We gaan eerst even wachten tot Nancy terug is, tot de boodschappen weer zijn. Oh, daar zijn we dan. En zien jullie het, de zon. De zon is weer terug. We staan echt op een geweldige plek nu. Ja. Het is alleen geen camperplek. Dit is gewoon bij Ruud en Brigitte van Kempendaal zijn we vandaag. Ja. En dan zijn we lekker te gast. En hier blijven we ook een nachtje slapen, zeker. Maar het is gewoon lekker. Even gewoon fijn om weer bij vrienden te zijn. Ook. Ik wou zeggen, wij gaan even lekker genieten. Zo is, dat gaan we doen. We gaan een klein beetje zien, maar niet te veel, want we respecteren natuurlijk hun privacy. Nou, daar zitten we dan. En lekker te wachten op ons eten. Ruud is aan het koken. Daar zitten ze dan. Hey. We hebben Ruud en Brigitte natuurlijk steeds. Ja. En Ruud is lekker koken. En ik heb net al een stukje van de saus mogen proeven. En ik bleef erbij nemen. Zo lekker. Ik ben wel heel erg nieuwsgierig wat we gaan eten. Ik ben de naam al even vergeten. Het ruimt er ook. Het is dus Albondijos. Goed, Spaanse balletjes. Ja, iets lekkers. Heel lekker in ieder geval. Maar ja, daar krijgen jullie niet mee. Het was heerlijk het eten. Super, echt. Super. Ja. Ruud kan ook koken hoor. Ja, nou, en Brigitte natuurlijk ook. Ja, ratatouille had dat van Brigitte, ook lekker. Heerlijk. En waar waren die ook weer? Balletjes? Hete balletjes? Ja, maar dat is Spaanse naam, maar die weet ik even niet meer. Het was gruwelijk lekker in ieder geval. Nou gaan we terug in de camper en even lekker uitbuiken. En we zien jullie morgen vroeg weer. Ik ben nu heel even in de camper, want het was super erg gezellig bij Brigitte en Ruud. Maar ik denk even die camper opruimen, want die was weer zo ontzettend rommelig. Het afwasje doen en kijk, de zon komt langzaam tevoorschijn. We kunnen het al zien bij ons op de stoelen. Kijk, dan gelijk weer een vrolijk gezicht. En buiten is het redelijk droog. Ik ga nog even verder met de afwas en dan ga ik mijn eigen weer terug settelen, of hoe zeggen ze dat? Dan ga ik weer terug naar de rest en dan zien jullie straks weer het vervolg. En ik ben klaar. Alles is weer opgeruimd, de afwas is gedaan. Och, en ik voel gewoon nu heerlijk in het zonnetje hoe warm het is. Echt geweldig. Gewoon mijn telefoon, dus ik ben zo bij jullie terug. En zoals ik al zei, we hebben weer de zon. Je hoort op de achtergrond nog een beetje rommelomors. Maar moet je eens kijken jongens, hoeveel er is gevallen, hoeveel hagel er is gevallen. Zien jullie dat? Oh,
En dan dit is dan wel weer heel achterlijk, hè? Dat je dan gewoon meteen weer de zon hebt. Heerlijk. Nou, ik ga mij weer toevoegen bij Ruud en Brigitte. Die hadden net gebeld, dus waar ik bleef, ja, het duurde ook iets langer. Maar ja, al die boodschappen en al die zooi die ik achtergelaten had, die moest nu even toch opgeruimd worden. Dus we gaan daar even naartoe. En we zitten weer lekker aan tafel en we hebben onze heerlijke lunch. Erg uitgebreide lunch. Erg uitgebreid. We hebben hier tortilla's, toastjes, kaas, yoghurt, nou iets met cake. Ja, het is geen cake. Of het is geen cake, zegt Dennis. Het is iets anders. Ja, Brigitte noemde het net iets. Brigitte, hoe heet het dit nou ook alweer? Brioche, denk ik dat het is. Brioche. Ja, brioche. En we hebben focaccia. We hebben echt een culinair hoogstandje, Ja. mensen. Verse olijf. Verse uit olijf. de tuin van de overburen. Oh. Met wat kruiden en knoflook erin. Weet het de buurman het? Dit zijn die ballen die jullie gisteren niet hebben opgegeten. In ieder geval, wij gaan lekker aan tafel en wij gaan lekker eten. We hebben net heerlijk gegeten, een lekkere uitgebreide lunch gehad. En dan ga ik even lekker rustig uitbuiken. Het zonnetje schijnt, nog een klein beetje. Maar het is nog niet warm. We hopen dat het morgen wat beter is. Hier leg ik toch een tegeltje neer. Het is in een privé, wc, sanitair gebouw. Maar dit hebben ze verdiend. Dankjewel, Ruud en Brigitte. Goedemorgen weer. Hallo allemaal. Het slechte weer is achter de rug. Het is weer mooi weer aan het worden, maar wat een weer hebben we gehad, hè? Ja. En nu op naar de zon. Ja, het schijnt in de buurt toch al flink overstroomd te zijn ook. En in Malaga is het echt foute boel geweest. Dus ik hoop het allemaal goed is gegaan. Nou, hier is het nou alweer redelijk normaal eigenlijk, hè? De zon komt langs dan door. Ja. Nou, wat wij gaan doen, wij gaan nu weg bij Ruud en Brigitte van Kempendaal. En wij gaan rijden naar Murcia. En we gaan naar de IKEA. Niet dat we daar gaan overnachten, want dat is die hele grote camperplek, weet je wel. Maar we willen gewoon een keer zien hoe dat daar is. En dus ik hoor allerlei verhalen over en we komen er toch langs. Dus we gaan er eens even een pitstop maken, denk ik. Hè? Gaan we zeker doen. Het is maar 3 kwartier hier vandaan, dus dan gaan we dat even doen. En dan kijken we daarna wel weer verder. Staan we dan In Murcia. op de parkeerplaats bij de IKEA. En het is best nog druk. Het is heel druk. Ja. Kijk, wij hebben op de reguliere parkeerplek staan. Hier mag je dus niet overnachten. En precies hier tegenover mag je wel overnachten. En dat is heel erg druk. Ja. Echt heel erg druk. Maar wij gaan eens even kijken van wat er hier allemaal voor winkels zijn. Nou ja, je hebt daar namelijk de Aldi en we moeten toch brood kopen. Dus dat kunnen we mooi gebruiken. Nou, gaan we daar lekker broodje halen. En ik loop een keer over die camperplek heen. Ja, dat is Daar goed. zijn we toch. Eerst even de omgeving bekijken, hè. Ja. Allemaal winkeltjes, hè. Ja, dat wilde ik net zeggen. Dit is ook jongen mooi, zeg. Nou, ik snap wel waarom het zo populair is. Want we hebben onze camper dus naast de camperplek neergezet. Ja. En vanaf daar loop je dus zo de Aldi en de Decathlon en zo'n groot overdekt winkelcentrum in. Het is zo'n groot winkelcentrum dat wij snappen ook echt wel dat als je hier wil blijven, dan heb je echt genoeg te zien. En dan is er ook van alles te doen. Ja. Een ijsbaan. Als je kinderen bij hebt, kun je kinderen, een groot hoe noemen ze dat? Ja, tuin. Speeltuin hebben ze daar. Nee, Van alles. dat was Daisy. Deze hier een hondje. Ja, het is, je kunt lekker eten hier. Ja, het is ongelooflijk. Super. Ja. Nou, nu gaan we de camperplek zelf even bekijken hoe dat is. Maar dat staat echt heel erg vol. Dan zijn we terug in de camper. Het mooie rondje gemaakt over de camperplek. Ja, ik snap goed Ja. dat mensen hier naartoe gaan, maar ik moet ook zeggen, het moet wel bij je passen.
Ja, zeker. Dit is niet mijn plek. Nee. Het Het is een goede plek om even te gaan staan voor ons. Ja, alleen, voor ons. ja, hè. hier daarnaast. Want Ja. daar staan lukt niet, want de mensen rennen achter elkaar aan als een plekje vrijkomt. Ja. Want ze staan allemaal op een andere plek, lijkt het wel, waar we nu staan. En dan staan ze te kijken of er een plekje aan de andere kant vrijkomt waar ze mogen overnachten. Want hier wordt actief geroepen, wegwezen, hier om 7 uur moet je weg zijn. Ja. En terecht. Ja. Dan loopt het helemaal vol. Maar ja, je moet ervan houden om zo lang op dezelfde plek te staan op een rijtje. En ik begrijp dat heel veel mensen willen overwinteren hier. Ja. Doen er ook veel. Maar er zijn er wat ons wel opviel. Die bij mij. Ze zeggen het is veel Nederlanders. Nou, er zijn ook heel veel Spanjaarden. Er stonden staan op deze heel veel plek. Spanjaarden staan ertussen. Ja. Ja. Dus het is niet echt, want je hoort heel veel negativiteit over al die Nederlanders en je Duitsers die overwinteren hier. Maar dat is niet. Niet alleen maar. Er staan ook echt heel veel Spanjaarden, zelfs Noorden zag ik een hele groep tussen staan. Ja. Dus wat dat betreft doet iedereen dat gewoon. En er is je plek, ja, ik weet niet of die voor bedoeld is, maar hij leent zich er wel voor. Ja. Dus ik snap het wel. Het is ideaal. Wij hebben boodschappen gedaan. En wij gaan gewoon lekker weer verder. We hebben een ander plekje gevonden. We gaan er iets verder naar het zuiden, een uurtje rijden. Zie je zo meteen. Zien jullie het? We hebben het zonnetje. En we hebben een plek gevonden. We staan echt aan de Middellandse Zee, in Mazaron. Dit is Baia de Mazaron. Dit is een nieuwe campingplek. 6 weken geleden geopend. De 15 november 2025 is hij geopend. Ja. Lange niet af, maar Voor nu is het een goed plekje voor ons. 480 plekken en er was nog maar net een plekje vrij. Dus dan weet je wel hoe populair deze regio is. Ja. Nou, we gaan even kijken of we het strand kunnen halen. Dat schijnt ook niet al te ver te zijn. Lukt dat niet, dan gaan we gewoon weer terug. Ja. Het is gewoon lekker weer, dus even eruit is sowieso niet verkeerd. Lekker in de zon? Gesnapt. Ja, wat was je aan het doen? Fotootje maken. Een fotootje maken. Ik zag het, ik denk, wat is je aan het doen? Mooi is het hier wel hoor. Ja, hè? En het weer zit mee. En het weer is het Eindelijk. best wel warm ook nog in de zon. Meteen, hè? Ja, hier kan ik het wel even volhouden. De zon is zo lekker. Heerlijk jongens, echt. Lekker, lekker, lekker. Dag. Die warmte, die hadden we even nodig. Eén ding, je mag hier alleen niet het strand op met de hond. Tenminste, dat staat op het bord. Er staat niet op of het ook in de winter mag. Maar wij gaan het maar niet riskeren, want er staat een boete op van €450. En Dennis, ik hoop dat jullie hem kunnen zien, die zit daar ergens. Die is mooi eventjes het strand opgegaan. Wij lopen daar weer richting de camper. Oh, maar wat is dit zalig. We zijn weer terug. Nancy doet gelijk de mat uitkloppen, want het is een beetje modderig op pad daarin. En deze die kun je dus zeg maar een soort waterlijn zien. Waar de modder heeft gezeten en waar niet. Dus je hebt ook even uitgeklopperd. Maar dat was even een lekkere wandeling hier. Nou doen we het rustig aan, denk ik. Hapje eten zometeen. Komt helemaal goed hier. Jezus. Klaar, net geserviced. Ja. We gaan op naar de bolder. Die willen nog een keer meer service, zien we wel. Daar is deze plek voor bedoeld. Nou, om eerlijk te zijn, zo'n grote plek als dit, Dit is niet ons ding. dat is niet voor ons. Dus, maar we waren toch op plan. We hebben hier 1 dag gebleven. Ze vonden het ook vreemd dat wij trouwens 1 dag vroegen. Ja. Want normaal blijven ze hier 6, 7 weken. Of nog langer. Dus het was heel bijzonder. Wij gaan naar... Caravana de la Cruz. Heeft ze op geoefend. Ik kan het niet. Het schijnt een heel mooi stadje te zijn. Daar maken we een tussenstop. Dan gaan we eens even kijken. En vanaf daar gaan we even kijken waar we dan gaan overnachten. Maar dat zien jullie zo meteen. Maar eerst een tot en rijden. Ja, ik wou zeggen tot zo dan en tot straks. Tot straks.
We blijven het oefenen. Het is gewoon een mooi woord. We zijn dus in Caravaca de la Cruz. Klinkt goed, hè? Ja. En het is een gratis camperplek. Plek voor 13, geloof ik. Er is gewoon water die je kunt lozen, dus afval. Wat ons opviel is dat er op een bord staat dat je eigenlijk alles mag doen, behalve buiten zitten en levelen. Dus je mag hem niet op box zetten of op level systeem. Dat vind ik wel heel bijzonder. Ja. Want als wij dat zouden doen, dan zouden we ongeveer de enige zijn die het niet zou doen. Ik begrijp dat je dus niet buiten mag zitten vanwege campinggedrag, maar dat je nou per se je auto schuin moet hebben staan, is een beetje Mag je raar. zelf niet op bokken zetten? Nee, helemaal niks. Wij hebben het wel gedaan, toch? Wij hebben het gewoon gedaan. Samen met al die anderen Oh ja. trouwens, dus we horen het wel. Ja. We hebben besloten om hier een nachtje te blijven. We hadden eerst getwijfeld van nou we gaan verder. We gaan een stadje bekijken en we gaan weer verder. Maar we hebben besloten om morgen een grote klap te slaan, zeg maar. Dus we gaan nou gewoon hier blijven, lekker overnachten, stadje bekijken, rustig aan. En morgen rijden we een heel eind richting het binnenland. Conexión. Montañas que tocan el cielo callado, campos de olivos, un verde encantado, pueblos dormidos en tiempo dorado, sus calles susurran lo que han guardado. El perfume del jazmín me lleva donde nací, costa y corazón, tierra y pasión, donde el alma vuela sin dirección, costa y corazón, mi inspiración. We staan dus, we lezen het even voor, bij de Basilica Santuario della Vera Cruz. En dan Barrio Medieval. Dat is het kasteel. En dat andere, dat is een basiliek. We gaan kijken of we het kunnen bezoeken. Ah jawel. Nou, in ieder geval, we mogen een mooie weg lopen. Dat is We klimmen hier van deze. naar boven toe, hè? Ik vind deze weg wel heel erg Een mooi. hele mooie weg. Ja. Donde el alma vuela sin dirección, costa y corazón, mi inspiración, bajo el cielo azul. Wij dachten, we lopen een stukje verder, want ze hadden al iets heel moois gezien. En ik zeg nog tegen Dennis, daar moet je gewoon voor betalen. Er komen al mensen terug. Ik zeg, dan kun je niet naar binnen. Nou, en dan loop je het plein op. Ja, ik ga meteen weer zachter praten, hè, jongens. Maar moet je nou toch eens kijken hoe prachtig dit is. Ja, daar word ik even stil van. Ríos que corren como versos de amor, en sus aguas reflejan mi interior. Las estrellas brillan un faro mayor en esta tierra. Yo soy trovador. Staan we bij de camper, hebben een hele leuke wandeling gemaakt. Ondertussen begint het donker te worden, de lampjes zijn aan hier in de stad. En het uitzicht is best leuk, kun je een beetje zien. Dat is het oude centrum. En ik denk het ook een goed moment is om de video af te ronden, want ik denk dat we heel erg veel laten zien. Dat we alvast een goede indruk hebben kunnen krijgen van onze trip door Spanje. Het eerste deel eigenlijk van noord naar zuid zijn we gereden. Er gaat nog veel meer komen, dat zie je in de video's hierna wel. Maar ik denk dat dit wel een leuke was. Het is, we zijn van regen naar de zon gereden eigenlijk. Nou, ik hoop dat je het leuk vond. Geef ons een duimpje. Ben je niet geabonneerd, abonneer je dan. Dat doe je hieronder ergens. Maar er komt nog veel meer, zoals gezegd in de volgende video's. En tot de volgende. Doei!